Flop. Ik kom eraan, Bing. Coco! Hi, Bing. Hallo, Charlie. Hi, Bing. Hallo, Pando. Hallo, Pando. Hallo, Bing. En heeft iemand haast? Miauw. Bing. Gaat het, Bing? Ja, hoor. Hij is oké. Zorgen voor Flop. Om het hoekje hier niet ver vandaan is Bing net wakker geworden vandaag. Flop! Ah. Flop! Goedemorgen, Bing. Heb je zin in een ontbijtje? Oh, ja, heel graag. Goed gedaan, Bing. Je stem klinkt gek, Flop. Ik voel me niet zo goed. Waarom niet? Mijn keel doet zeer. Oh, arme Flop. Ik maak thee met honing en citroen voor mijn zere keel. Dat dronk ik ook een keertje, toen ik zo verkouden was. Inderdaad. Ah, eerst wat lekker fris citroensap. En een beetje honing. Oh, ik kan wel voor jou zorgen, Flop. Ah. Dank je, Bing. Kom maar mee. Oké. Ga maar lekker op de bank liggen. Oh. Maak je geen zorgen, Flop. Ik zorg dat je je weer beter voelt. Hier, een kussen. Oh, dank je, Bing. En, je hebt een dekentje nodig. Zo, nu heb je het lekker warm. Inderdaad. Zo warm als een tosti. Oh, ik weet iets. Hier is Hoppity. Hij kan heel goed iemand beter maken. Oh, hallo Hoppity. Ja. Is je zere keel nu over? Nog niet. Maar het voelt al beter. Maar je klinkt nog steeds gek, Flop. Het duurt even voor mijn zere keel over is. Oh, ik weet iets. Hoppity Woesh en de eenzame slaakrop. Wil je dat ik die aan je voorlees? Nee, ik moet hem voorlezen aan jou. Want ik ben voor jou aan het zorgen. Oh, dat lijkt me heel fijn. Hoppity Woesh en de eenzame slaakrop. Hoppity lag heel diep te slapen. Oh, er is iemand aan het huilen. Boe. Dus Hoppity deed woesh. En kijk, Flop, dat is de slaakrop. Flop, je moet wel luisteren. Oh, jawel, ik luister, Bing. Ben je nu wel beter? Ik ben al een beetje beter, want ik geniet heel erg van jouw verhaal. Achoo. Je hebt meer thee met honing en citroen nodig. Ik haal het wel even. Pas op dat je de fluitketel niet aanraakt. Misschien is hij nog heet. Oh, oké. Geef me maar wat koud water, alsjeblieft. Ah, koud water. Daar ga je je beter van voelen. Pinguïnbeker. Je mag mijn pinguïnbeker wel gebruiken. Oh, dank je, Bing. Citroen. En wat honing. Iets meer. Bing. Het is bijna klaar, Flop. Ik pak ook een wortel voor je. Oké. Nee. Gevonden! Het is een hele lekkere. Oh. Ik was hem even. Oh, goed. Ja. Oké. Gaat het goed, Bing? Ja, ik kom er zo aan. Zo, klaar. Wow. Niet bewegen, wortel. Blijf liggen. Oh. Oh. Oh.
alles goed, Bing? Nee. Jouw koude water met honing en citroen viel gewoon op de grond. En... Oh. Oh, maak je geen zorgen. Het geeft niks. Kom maar, dan gaan we je plakkerige handjes wassen. Oh, ik had een hele lekkere wortel voor je. Weet ik. En door jou kon ik me even ontspannen. Maar je klinkt nog steeds heel gek, Flop. Weet ik. Wanneer ben je weer beter? Tja, dat duurt eventjes. Maar misschien morgen. Oh, oké. Okay. Er is één ding dat je me niet hebt gegeven. Wat dan? Oh, iets dat we beide nodig hebben. Een knuffel. Oh. Oh. Ik kan heel goed knuffelen. Ja, dat klopt. Oh, zullen we tv kijken? Ja hoor. Oh. Jij mag kiezen, Flop. Dat is heel lief van je. Flop voelde zich niet lekker, want hij had een hele zere keel. En hij klonk helemaal... Arme Flop. Dus ik zorgde voor hem. Met een kussen en een dekentje en hoppetie. Maar toen maakte de honing en de wortel een troepje. Flop zei dat hij een knuffel wilde. En dus gingen we samen lekker op de bank zitten en keken naar Hoppetie op tv. Zorgen voor Flop. Het is een bing-ding. En nu voelt Flop zich weer beter. Kom mee, Flop. Ik kom eraan, Bing. Coco! Hi, Bing. Hallo, Charlie. Hi, Bing. Hallo, Pando. Hallo, Pando. Hallo, Bing. En heeft iemand haast? Nieuw. Bing. Gaat het, Bing? Ja, hoor. Hij is oké. Muziek. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, maakt Bing muziek vandaag. Brom, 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 knar, brom. Knar, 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 knar. Brom, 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 brom. Boom, boom. Brom, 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 brom. Knar, knar, knar. Zo, het klinkt alsof jullie herrie willen maken vandaag. Ja, ja. Oké dan. Flop, ja? Kun je mij even helpen? Natuurlijk, Amma. Ik leg jou hier. Oké, in de kring. Ja, in de kring. Herrie, herrie. Oeh. Nu. Oeh. Oké. Wie is er klaar voor wat muziek? Ja, muziektijd. Muziektijd. Ik eerst. Hey, herrieschoppertjes, op jullie billies. Billies. Zo, dat is beter. Oké. Pak iets uit de koffer, Flop. Oké. Deze is voor... Bing. Oh, kijk. Oh, ik ben dol op de xylofoon. Ja. Xylofoon. Ik vind het leuk als hij doet. Tingelingeling. Tingelingeling. Wie is er nu, Amma? Ik. Deze is voor... Sula. Oh, een tamboerijn. Oeh, mag ik hem even? Alleen als ik de xylofoon even mag. Oké. En deze is? Het is mijn beurt. Kom, Pando. Oh, ja! Wow. Oh, mag ik die hebben, Alma? En ik! Nee. Het is eerst Pando's beurt. Oh. Geen zorgen. Jullie zijn straks aan de beurt. Oké. We gaan muziek maken. Ja! Oké.
Hoe zal de tamboerijn klinken, Ding? Tamboerijnjongen. Telefoonmeisje. En trommeljongen. Bando. Oké, nu ruilen we. Neem jij deze maar. Ik wil die graag. Alsjeblieft. Oké. Oh, bedankt. Het was mijn beurt voor de trommel. Maar sambaballen klinken ook mooi, Bing. Oh, ik wilde de trommel. Alle instrumenten klinken mooi, Bing. En samen maken ze een prachtig geluid. Ja! Oké? Allemaal samen! Allemaal samen! Allemaal samen! Allemaal samen! We zijn net een band! Ja! Oké, het klinkt geweldig. Oké, nu is het mijn beurt, Sula. Nog niet, Bing. Oh nee. Bing, je hebt hem stuk gemaakt. Oh. Je had moeten wachten. Mag ik het zien? Sorry, Sula. Ik deed het niet expres. Het ging per ongeluk. Ik weet dat je het niet expres deed. Kun je maken, oma? Nee, Sula. Ik moet hem terugbrengen naar de winkel. Dus geen getrommel meer vandaag. Bing, nu heb ik dus geen trommel meer. Je mag deze wel. Oké, dank je, Bing. Dat is heel lief van je, Bing. Oké. Ja! Daar gaan we. Ja. Oeh. Ja! Nu heb ik geen trommel. Nee. Weet je het zeker? Wat dacht je van dit? Dat is gewoon een koffer. Het is geen trommel. Oh nee. Het is wel een trommel. Dat klinkt goed. Ik heb een grote koffertrommel. Ja. Bom, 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 bom. Bing heeft een koffertrommel gemaakt. Mag ik een keertje? Ja, laten we het samen doen. Ik ook. Hup, Amma. Oh. Hup, Amma. Muziek met Sula en Pando. En Pando kreeg de trommel, maar die wilde ik graag. Toen was het Sula's beurt en ik moest alweer wachten. En dat vond ik niet leuk. Dus ik ging de trommel pakken. En ik viel erop en de trommel deed krak. En toen was hij stuk. En ik was verdrietig, dus ik zei sorry. Toen maakte ik een koffertrommel. En die was groot genoeg voor Sula en Pando en ik. Voor ons allemaal. Een koffertrommel maken. Het is een ding-ding. Bom, bom, bom. Kom mee, Flop. Ik kom eraan, Bing. Coco. Hi, Bing. Hallo, Charlie. Hi, Bing. Hallo, Pando. Hallo, Pando. Hallo, Sula. Bing. Er heeft iemand haast. Miauw. Bing. Gaat het, Bing? Ja hoor, hij is oké. Hippity hoppity woesh. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, is Bing aan het woeshen met Sula vandaag. Hoppity woesh. Woesh! Hippelvee kan ook woesje hoor.
Ze kan hippity zijn. Hippity. Hippity en hoppity. Hallo, hippity. Hallo, hoppity. Ik kan heel erg goed woesje. Kijk maar. Komt-ie. Hippity. Hoppity. Woes! Je bent een hele slimme hippity en je kan heel erg goed woesje. Dank je. Nog een keer. Hippity, hoppity, woes! Hoppity kan nog veel hoger woesje. Woes! Ding, voorzichtig. Het geeft niet. Hoppity is heel erg dapper. En hippity ook. Hippity, hoppity, woe! Oh nee, hippity! Oh. Arme hippity, gaat het met je? Kom op, Bing en hoppity. Help me om hippity beter te maken. Oh, arme hippity. Boes! Miauw! Boes! Aha. Hoor ik daar mijn lievelingskonijntje? Ja! En hoppity en hippity. We zijn aan het woesje. Ik zie het. Kijk, Alma. Hippity, hoppity, woes! Huh? Hippity! Oh. Hippity is niet zo goed in woesje als hoppity. Hippity! Misschien moet ze gewoon hippity. Nog een beetje oefenen. Hippity, oh, kom op! Hippity! Hé, hey, herrieschoppertjes! Maar we kunnen er niet bij. Hippity! Maar hebben jullie hulp gevraagd? Nee. Kan jij ons helpen, Alma? Tuurlijk kan ik dat. Klaar? Ja! Woesh! Oh, hippity! Dank je, Alma. Heel graag gedaan, Sula. Hippity! Hoppity! Woesh! Hopla! Hé, hey, wie heeft jou uitgenodigd voor de koffie? Volgens mij wil Hoppity graag buiten woesje. Daar is veel meer ruimte. Ja! En dan kan hij heel hoog in de lucht vliegen. Oh ja! Kom mee, Sula. Woes! Hallo, Flop. Ga maar spelen, Bing. Ik ben vlakbij. Miauw. Nu moeten ze helemaal naar de maan vliegen. Ja! Hippity, hoppity, woes! Nog een keer. Ze moeten hele dappere dingen doen daarboven. Hippity, hippity, hoppity, hoppity, woes! Hippity, hippity, waar is ze, Bing? Sula, daar is ze. Oh nee! Kom alsjeblieft weer naar beneden, hippity. Oh, volgens mij heeft ze geen zin, Sula. Oh. Maar dat geeft niet, want hoppity kan heel goed iemand redden. Kom op, hoppity. Oh. Hippity heeft je hulp nodig. Hoppity. Woes! Oh. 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 Hoppity, kom terug. Ik denk niet dat hij terugkomt, Bing. Oh. Hippity. Kom naar beneden. Hoppity. Oh. Ik hou Alma. Zij kan helpen. Alma. Ik kom eraan. Maar Sula, we kunnen ze hier niet alleen achterlaten. Wat is er allemaal aan de hand? We speelden en het was superleuk. Ja, maar toen kwam Hippity vast te zitten in de boom. En Hoppity ging haar halen. En toen zat hij ook vast. Het is niet erg. Zelfs superhelden komen wel eens vast te zitten. Dat klopt. Wil je ons helpen om ze los te krijgen? Ja. Natuurlijk, lieverd. Maar eerst heb ik jullie hulp nodig. Kom, kom. Ga maar, Bing. Ik blijf bij Hoppity. Oké. Ik kom eraan. Dank je. Dank je, Bing. Oké. En nu moeten jullie de ladder stilhouden. Alma komt eraan, Hoppity. Gaat het goed met ze?
Natuurlijk, Bing. En ze zeggen, niet zo bezorgd kijken. Zo, hier komen ze. Woosh. Oh. Woosh. Oh, Hippity. Hippity. Dank je wel voor je hulp, Anna. Oh, heel graag gedaan. Dank je. Ik ben blij voor je, Sula. En ik ben ook blij voor jou, Bing. En we zijn blij voor Anna. Oh, dank je, Bing. Ik en Sula speelden Hippity Hoppity Woosh. Maar Hippity woeste te hoog. En toen kwam ze vast te zitten heel hoog in de boom. En Hoppity moest haar toen gaan redden. Maar hij kwam ook vast te zitten. En ze kwamen niet naar beneden. En wij waren bezorgd. Maar toen hielpen Flop en Anna ons. En ze woesten weer naar beneden. Als er iets vast zit, dan kan ik gewoon om hulp vragen. Om hulp vragen? Het is een Bing-ding. En niet weer vast komen te zitten, Hoppity. Kom mee, Flop. Ik kom eraan, Bing. Coco! Hi, Bing. Hallo, Charlie. Hi, Bing. Hallo, Pando. Hallo, Pando. Hallo, Bing. Er heeft iemand haast. Miauw. Bing. Gaat het, Bing? Ja, hoor. Hij is oké. Drakenadem. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, hebben Bing en Pando het koud vandaag. Oké, klaar, Bing? Ja! Jij moet in de douche staan. Oké, Pando. Hallo, Pando. Hi, Bing. Hi, Bing. Padgett, mag Pando komen spelen? Natuurlijk. Yay! Ja! Dat Pando. Hallo. Jij hebt ook stoom. Kijk. Ik ben een draak. Ik ben een trein. Tjoek, tjoek. Tjoek, tjoek. Flop, Pando komt spelen. En ik heb drakenadem. Oh. Kijk maar. Oh, oh. Oh, oh, het is weg. Oh. Kom, Bing. Tjoek, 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 tjoek. Waarom heb ik geen drakenadem meer, Flop? Omdat het binnen te warm is, Bing. Oh. Probeer het buiten in de kou. Kijk naar Pando. Oh, oké. Oh. Daar is hij. Ja. Ik ben weer een draak. Oef. Het is hier zo koud dat ik ook wolkjes kan maken met mijn adem. Pas op voor de draak. Pando. Pas op voor de draak. Tjoek, tjoek. Ik ga je pakken. De trein gaat je pakken. Tjoek, tjoek. Ah, Pando, kijk. Huh? Oh, wat is dat, Bing? Oeh, het is ijskoud, Pando. Oh. Het is bevroren. Ja. Oeh. IJzer. IJzer. Oh. Oef. Oh. We hebben dit gevonden. Het is ijzig. Voel maar, Flop. Ah, dat is een ijspegel. Hij is echt prachtig. Oh, prachtig. Ah. Mijn handen zijn ijskoud, Flop. De mijne ook. Tja, wat dachten jullie van warme chocolademelk? Oh. Om op te warmen. Ja. Warme chocolademelk. Warme chocolademelk. Ja, lekker. Bing, ja? Ijspegels zijn graag buiten. Ze blijven niet lang ijzig hier in de warmte. Maar ik wil hem houden. Wat dacht je van hier, in de vriezer? Dan kan hij gaan slapen met zijn ijzige vriendjes. Slaap lekker, ijspegel. Oh,
warme chocolademelk. Even wachten. Het is nog veel te warm om te drinken, Bing. Oh. Wanneer kunnen we drinken? Het moet eerst een beetje afkoelen. Flop, mijn handen zijn nog steeds koud. De mijne ook. De mijne niet. Kom, geef maar. We hebben een handentossie gemaakt, Flop. Inderdaad, een lekkere warme. Warm? Ja, mijn beurt. Oh, lekker warm. Even kijken of ik het al kan drinken. Oh, Bing! Huh? Nee! Au! Bing! Je hebt je vingers verbrand. Kom maar, we gaan ze afkoelen. Dan gaat de pijn weg. Het brandt heel erg. Je hebt iets kouds nodig. Dat neemt de warmte weg. Misschien de ijspegel. Oh, goed idee, Pando. Hier, Bing. Hou maar vast. Ah. Hoe voelt dat? Koud. Kan je hem nu drinken, Flop? Nog niet. We wachten nog even tot de warme chocolademelk iets meer is afgekoeld. Doet je hand nu al minder pijn, Bing? Ja. Ik ben blij voor je. Het is nat. Die ijspegel heeft de warmte in je hand afgekoeld. Oh, kunnen we ijs in onze warme chocolademelk doen? Oh, ja. Ja. Daar hebben we schoon ijs voor nodig. Ijsblokjes. Hier. Ijskoude warme chocolademelk. Kijk, Flop. Het ijsblokje wordt kleiner. Het mengt zich met de chocolademelk. Wauw. Kan ik het nu drinken? Even kijken. Het is precies goed. Ah, yummy. Yummy? Yummy. Mijn buikje is nu lekker warm. De mijne ook. Mogen we nu weer buiten spelen, Flop? Tuurlijk. Nu we weer warm zijn in onze buikjes, zal het daar minder koud aan voelen. Kom mee, Pando. We gaan. Ja, naar buiten. Hoi. Het was koud. En Pando en ik vonden een ijspegel. Flop maakte warme chocolademelk. Maar die was te warm. En ik verbrandde mijn vingers. Auw. Dus ik hield de ijspegel vast. En die haalde de warmte weg uit mijn hand. En toen deden we ook ijs in onze warme chocolademelk, zodat we die konden drinken. En het was yummy lekker. Als iets te warm is en je stopt er iets kouds in, dan is het precies goed. Geduld hebben. Het is een bingding. Niet aankomen als het te warm is. Kom mee, Flop. Ik kom eraan, Bing. Coco! Hi, Bing. Hallo, Charlie. Hi, Bing. Hallo, Pando. Hallo, Pando. Hallo, Bing. Er heeft iemand haast. Miauw. Bing. Gaat het, Bing? Ja, hoor. Hij is oké. Kom op, Charlie. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, wacht Bing op Charlie vandaag. Charlie! Charlie is er! Oh, Flop, Charlie is er! Oh ja? Oh, ik zie dat je al wat speelgoed hebt klaargelegd. Ja, dit en dit en mijn auto's. Hallo. Tot strakjes. Doei, doei. Hoi, Charlie. Kom op, Charlie. We gaan met mijn auto spelen. Zullen we Charlie niet eerst even uit zijn buggy halen, Bing? Oké. Kijk, Charlie. We gaan spelen met mijn auto's. En ook met mijn dierenpuzzel. En dan ga ik voorlezen uit Hoppity Woosh en de eenzame slakrop. Jij mag deze, Charlie. Brom! Brom! Charlie, dat is geen auto, gekkie.
Oeps. Oeps. Oh, oh. Sta maar op, Charlie. Dit hoort hier ook helemaal niet te staan. Kom op, Charlie. Speel met de auto's. Brom! Oh, Charlie. Oh, denk je dat Charlie misschien iets anders wil spelen? Ja. Kom op, Charlie. We gaan mijn dierenpuzzel doen. Deze. En deze. Ik heb het moeilijke deel gedaan. En nu mag jij de dieren neerleggen. In de gaten. Kijk. Koetje Boe. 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 Die moet hier. Zie je? En nu jij, Charlie. Charlie. Charlie is aan het klappen. Je moet de stukken in de gaten leggen. Kijk. Schaap. Die moet hier. Ik doe het wel voor. Charlie. Dat is niet hoe het moet. Het is helemaal niet erg, Bing. Ik pak hem wel even. Ik ga voorlezen. Waar is hij gebleven? Ah, daar ben je. Hoppetie woes. En de eenzame schraakroep. Nee, voorzitter, niet op kouwen, Charlie. Je moet luisteren. Ik ga een verhaaltje voorlezen. Kijk, Hoppetie Woes ligt in zijn hangmat. Nee, Charlie. Hoppetie Woes ligt in zijn hangmat heel diep te slapen. Dan hoort hij gehuil. Kijk, Charlie, dat is Hoppetie. Daar. Het was de slaakrop die huilde. Hij was zo eenzaam. Charlie, het boekje is nog helemaal niet uit. Haha, heb eens. Zo. Oh. Kom op, Charlie. Hiermee. Oh, voorzichtig. Charlie is iets te zwaar voor jou om te dragen. En hij vindt het niet zo leuk. Charlie wil niet spelen. Ik had alles klaargelegd. Ja, dat klopt. En hij wil helemaal nergens mee spelen. Charlie is ook nog maar een baby. Maar ik had mijn allerleukste speelgoed gepakt. Ik weet het. We vinden vast iets dat hij wel leuk vindt om te doen. Even kijken. Hop. Wat ga je doen, Flop? Ik ga doen alsof ik Charlie ben. Waarom? Nou, om erachter te komen waar Charlie graag mee wil spelen. Oké. Ik ben ook een baby. Charlie. Waar gaat hij heen? We gaan hem volgen. Oké. Ik ben een baby. We zijn baby's, Flop. Baby. Charlie. Waar ga je heen, Charlie? Oh. Hij wil de steelpan. Je hebt gelijk. Kom maar hier, Charlie. Oh. Kijk eens, Charlie. Hiermee kan je erop slaan. Ja. Hij vindt het leuk. Inderdaad. Oh, kom op, Charlie. Ik ben blij voor je, Bing. En ik ben ook blij voor jou, Charlie. Kom op, Flop. Charlie. Ik had mijn allerleukste speelgoed klaargelegd, want Charlie kwam bij me spelen. Ik had mijn puzzel en mijn auto's en mijn Hoppetie Woes en de eenzame slaakropboek. Maar Charlie wilde helemaal nergens mee spelen. Dus ik en Flop deden alsof we baby's waren. Charlie, Charlie, Charlie.
En we volgden Charlie en ontdekten zo waar hij mee wilde spelen. Een luidruchtige stilpan. En weet je, het was een leuk spel. Spelen met Charlie. Het is een bingding. Kom op, Charlie.